Na een goed begin, de score van Dexter Hoop en een 8-2 vastsprong, zag het Ares daarna weer vod. Maar Ares vallen in de 3 punten net. Wordt het spul heel iets slordiger en daar profiteert Leiden van. De score van Karazi en Leiden rint uit. De Ares-speler Holcomb V brengt de rest op 41-32. Ja, goed, ik weet het, als wij blijven gewoon keihard werken, we gewoon terugkomen. Kijk, Leiden was bang. Kijk, als zij heeft een voorsprong, ze denkt terug wat er thuis gebeurde. En we blijven gewoon keihard werken en blijven gewoon vechten en met elkaar spelen. Dan kunnen we even terugkomen, dat hebben we gedaan. En dat komt uit. Ares komt weer om. Hier wordt het 44-44. Ares komt zelfs maar een punt voor. In het begin van de laatste periode wordt het 55-56. Het shot er florissant uit. Maar dan wordt Ares weer slordig. Een soort balverlies en dan maakt het Leiden het A. Leiden had maar spelers als Worthy de Jong en deze William Schechter krijgt wat meer kwaliteit. En Leiden wint uiteindelijk maar 28-63. Het is gewoon een zware nederlaag. Je ziet wij gewoon 40 minuten keihard gespeeld. Ja, we komen net tekort. Ja, er zijn een paar misscores, een paar turnovers, een paar letdowns aan de verdediger. Ja, en dan hebben we onze wedstrijd gekost. Zit er nou een stijgende lijn in jullie spel? Ja, zeker. Nu zie je dat we meer als team spelen en dan gaat het veel beter. En dat we het gewoon constant spelen, 4 kwarten lang.